praktijkteam van de Mersken die in de richting van ringmeester Rijn Hetting gaat. En dan kunnen we zo dadelijk in ring 3 beginnen met rubriek 5. De catalogus nummers 73 tot en met 79. En aansluitend in diezelfde ring uiteraard de eerste groep 3-jarigen. Mooi op tijd, 8:30 exact, de start van de 71ste editie van onze Volkdag. Het Friese Hielen vandaag en zaterdag hier in Harig, een prachtige keuringslocatie met die fantastisch mooie bodem. En geweldig ring 1 als 2 is men begonnen. Tot en met 79. Graag naar de vooropstelling bij ring 3. Ruimte voldoende hier op het mooie royale terrein. En natuurlijk, de oplettende lezer al lang ontdekt, onze leden, dat er een voortbrengteam bij de Veulens actief is. Je kunt daar tegen betaling van €15 uw veulen professioneel laten voorbrengen. En uiteraard staat het u vrij om uw eigen veulen voor te brengen. Ja, en die hadden hem in 2 uur. Die hadden hem boeren wel. Ja, want die sloot stond vol. Ja, die sloot leeg vol. Oh, zo. Die kwam mooi. Die zit in de plein.
Hoe lang dan? Want ik moet zo wat rennen. Ik hoef alleen de eerste te doen. Dan pak ik het. Als dat zijn, pak maar ook. Maar, Kijk jij maar. Die hebben het ook nog van ja. En dan worden het nog wat begonnen. Ja, fijn, dat hoor ik wel niet meer. Netjes. Pakken. Ring 1 wachten we het smart op Hengst Veulens. Maurice, gaat hem een rondje pakken? We willen toch graag een beetje ervoor zorgen dat het een beetje vlot doorlopend gekleurd kan worden. De aanvoer, met name bij ring 1, laat wat dat betreft enigszins te wensen over.
ringmeester Pieter Landheer vraagt u dringend om zo snel mogelijk een voorstelling te komen. En dat geldt uiteraard ook voor ring 2. En in ring 3 zijn we op dit moment bezig met de 4 jaar en oudere medisch voor opname. En bij de medic kunnen we zich aanhouden bij Harm van der Meulen, u allen wel bekend. Goed zo. Hengst Veulens, pagina 1. Ring 1, pagina 6. De nummers 1 tot en met Dan zeg je het alleen voor de livestream. 11. Graag met spoed melden bij ringmeester Pieter Landheer. Dijkstra, microfoon. Met deze baan. Microfoon. Het woord is aan inspecteur Jan Hellings. Ik moet hier even een extra microfoon bij. Ja, ik pak even Henny. Goedemorgen, beste mensen. We zijn hier gestart, rubriek 5, in baan 3, de 4-jarige veulenboekmerries. Paard nummer 73 in de baan. Paard dat goed een trastype staat, royale voorhand heeft, ook lange hals, ietsjes onderhals. En de bouw voldoende lang gelijnd. We hadden hem graag toch wel wat sterker gezien in de middenhand. Hij is ook een fractie neerwaarts. Beenwerk heeft voldoende hardheid, kon iets correcter in de voorbenen. De stap hadden we toch graag iets meer ruimte en souplesse gezien. Heeft vooral voldoende tact en een draf maakt hij voldoende ruimte, maar hadden we graag iets meer draging gezien, iets meer reizen naar voorhand. Hij blijft een beetje op de voorhand. En dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Moet Henk hem nog terug hebben? Oh, okay.
Paard nummer 74 in de baan. Paard dat voldoende rastype heeft. Voldoende sprekend hoofd. De hals mocht net iets meer lengte hebben. Staat wel verticaal gesteld. In de bouw is die voldoende correct, maar we hadden hem toch graag iets langer gelijnd gezien. Hij doet iets beknopt aan. Hij is ook iets neerwaarts gebouwd. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, ook voldoende recht gesteld. De stap, en die heeft er toch soms wel wat moeite met de goede regelmaat te houden. En een draf heeft hij goed achterbeengebruik. Ook voldoende ruimte, mocht erbij nog iets meer reizen. Het paard vandaag wordt opgenomen in het stamboek. Voor een hoge waardering willen we toch iets meer kwaliteit in de stap zien. Ja, de hengstveulens, de aanvoer daarvan, laat sterkte mensen over en willen we doen graag anders zien. Dus een klemmend beroep op onze leden om vooral ook met hengstveulens deze kant op te komen. De jury die staat er maar wat. En we zien het graag anders. Dus werkt u er graag even aan mee. Hengstveulens, dus nogmaals een dringend beroep om deze te melden bij ringmeester Landheer. Dan kunnen de dames Zwagen, Van Gastel en Blom in elk geval aan de slag.
nummer 75. Dat is een hoogbenige, langgelijnde merrie. Ook goed in het ras liepen, goed gevormde hals. Mocht iets verticaler zijn, het hoofdje is voldoende sprekend. Mocht hij iets groter oog hebben. Hij mist toch een beetje de lende-aansluitingen, kon hij wat sterker zijn. Ook, het kruis heeft goede lengte, maar is iets hellend. Het beenwerk is goede hardheid, maar wel sabelbenig. De stap, ja, daar mist hij soms ook de gelijkheid in de passen in de voorbenen. De draf, de eerste ronde was hij een beetje hectisch, moest hij een beetje de balans vinden. De tweede ronde was beter, had hij voldoende ruimte, goede houding, maar mochten we toch graag ook iets meer kracht en iets meer balans tonen. Vandaag wordt het paard opgenomen in het stamboek. Met name voor de stap, voor een hoge waardering dient de kwaliteit van de stap toch ook beter te zijn. De eerste groep driejarigen die is zo dadelijk aan de beurt in ring 3. Houdt u er rekening mee dat u op tijd in de vooropstelling bent. Van tevoren dus de paarden laten meten, laten controleren en melden bij ringmeester Hettinga. De eerste groep 4 jaar en ouderen achter de rug hebben, dan willen we graag zo snel mogelijk door met de eerste groep 3-jarigen. Diezelfde ring 3. Hengstveulens, nou dat lijkt nu een beetje redelijker. Merrieveulens van hetzelfde laken met elkaar zou je bijna gemaakt zijn te zeggen. En we roepen nu allemaal dringend op om ervoor te zorgen dat er aansluitend gekleurd kan worden bij de veulenbanen 1 en 2. Mocht u behoefte hebben aan een voorbrengteam, laten we dat op tijd eventjes speciaal eerlijk vermogen voor 15 euro kunt u een beugel laten voorbrengen door een professioneel team. Dat bespoedigt wellicht ook het vlotte verloop van de keuring. Regelt u dat wel eventjes op tijd.
paard nummer 76 in de baan. Paard met een heel mooi hoofdje erop. Ook een goede halsvorm, hadden we graag wat meer lengte gezien, ook een beetje zwaar. In de bouw mist hij wat te lange lijntijd, het is ook wat driedelig en neerwaarts gebouwd. Beenwerk, wel een goede hardheid, maar hij is wat wijd in de voorknie en ook in de sprongetje wat wijd, kan ook wat karakter in beenstanden. Hij stapt heel goed, ruimte erin, goede takt erin. De draf blijft hij op een voorhand, daar mist je ook de ruimte en de gedragenheid. De paard van Extreme. Vandaag wordt hij opgenomen in het stamboek. En dan hebben we in 3 nog bezig met rubriek 5, laatste aantal paarden. En dan verwachten we aansluitend in diezelfde piste de eerste groep 3 jaar, rubriek 6a van 2020. En daar kunt u alvast nummer 86 doorschrijven, die zal niet verschijnen. 86 aanwezig dus voor de eerste groep 3 jaar. De jury onder voorzitterschap van Jan Hennings intussen de bedoeling samen met Annemiek Elzinga en mevrouw Esther van Wijk. Toegevoegd in dit geval als aspirant en zo begeleid in dit geval de directeur Pieter Bergsma.
Dan kunt u ook de identiteit van haar juryleden hier in ring 3. Gaat toch? Ready, hoor. 78 zien we staat terug en 79 is afwezig. Is hier een 77 verschijnen uit diezelfde rubriek 5. En dan verzoek ik de nummers 80 tot en met 87 zich alvast te melden in de vooropstelling. En bent u wellicht iets later gearriveerd hier in Haring, deze schitterende locatie. Een van de mooiste locaties in Friesland, als u het mij vraagt, waar we vandaag om 8:30 precies zijn begonnen met de 71ste editie van onze Fokdagen. Vandaag in zaterdag in Gaasterlandse Dreven. Ring 3 wordt ook uitgezonden op de livestream. En ook mensen die zitten te kijken natuurlijk, wensen ik u thuis voor zover van toepassing heel veel genoegen bij de beelden die vanaf Ring 3 worden uitgezonden. Ring 1 dus de Hengstveulens, de tweede Merrieveulens. En hier in Ring 3 de 4 jaar en oudere Merries voor opname. Programmaboekjes uiteraard verkrijgbaar bij de entree of eventueel op het secretariaat. En daarin het volledige overzicht van het aanbod van de keurpaarden en veulens. Enters en pleinters. Maar die zijn pas zaterdag uiteraard aangebracht. Maar u kunt het complete overzicht vinden in het programmaboek. Voor €5 bent u daar volledig op de hoogte. En u hebt wellicht met mij al kunnen constateren dat het kunstenaar zeker naar de kleine stad verdoet. Kijk, straks ook de centrale keuring die vanaf mid-september hier op dezezelfde locatie plaats zal vinden. Komen we die nieuwe afzet hekken tegen. En vandaag dus ook al in functie bij deze 71ste dag van het Frieske Hinder.
paard nummer 77 in de baan. Een paard dat goed in het rastype staat, sprekend hoofdje heeft, goed gevormde hals. Hij is wel wat zwaar in de hoofd-halsaansluiting. In de bouw voldoende lengte, maar we missen toch de aansluitingen. Mocht mooier belijnd zijn de aansluiting, met name in de ruglijn. Doet hij wel week aan. Beenwerk is wat sabelbenig. Voldoende rechtgesteld. Hadden we graag ook iets meer hardheid gezien. De stap is heel ruim. Maar missen daar toch een beetje soms de coördinatie en ook de kracht. De draf heeft hij ook voldoende ruimte, maar moet hij meer in balans lopen. En ook meer zweefmoment tonen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Ja, inderdaad. Eén paard terug van deze groep. 4 jaar en ouder. Medisch voor opname. Wat betreft 78. Janneke van der Ridder dit. IJzer 489 uit een Wietse 462 Moeder. En promoveer van Riti van Zergaard. De Vokkersnijverhalen. Vriendelijk verzoek nummer 6 die naar de voorstelling terug geleiden nummers 80 tot en met 87. Waarbij u 86 dus kunt doorstrepen, die is afgemeld. Dus vriendelijk verzoek om u te melden bij ringmeester Rijn Hettinga. Voor de bekendmaking van de uitslag van deze melding geef ik met alle genoegen het woord aan de woordvoerder van de jury, meneer Jan Hermens. Ja, dankjewel. Rubriek 5, de 4-jarige Vulleboekmerries. Een paard terug voor premiering, nummer 78. Een rastype, goed gevormde hals, ook goede lengte erin. Het hoofd hadden we graag toch iets meer uitstraling gezien. De bouw voldoende lang gelijnd, ook voldoende hoogbenig. Hadden we hem graag wat sterker gezien in de middenhand, met name in de lendenpartij. Beenwerk, voldoende hardheid, wat sabelbenig. De stap heeft voldoende ruimte en tact, mocht er ook iets meer kracht hebben. De draf is ruim en een goede houding, ook voldoende achterbeengebruik. Mocht erbij iets meer kracht tonen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Voldoende beweging, maar qua exterieur willen we toch iets rijker zien. Gekoppeld aan een 3e premie dus een wit rozet uitgereikt door onze voorzitter Ferry Wolfswinkel.
Rubriek 6a, u kunt deze kant op komen, u bent aan de beurt hier in ring 3. Laten we met elkaar ervoor zorgen dat het een beetje vlot verloopt. We kijken even op het schema en dan constateer ik dat we nu al een kwartier uitlopen. En dan moet de dag eigenlijk nog beginnen. Dus een vriendelijk verzoek om tot een beetje vlottere doorstroming te komen. Anne van der Meulen verzoekt ze dringend nummer 46 en 47 naar de vooropstelling te komen. Twee veulens 46 en 47. Ring 2. De Nijveulens dus. Eerste groep 3-jarigen staat klaar om de piste te betreden voor het rondstappen. En alvast een vriendelijk verzoek aan de volgende groep die naar 6 spelen om ook die op tijd in de vooropstelling aan te bieden. S'avonds jongen we dat graag. En dan kennen we misschien wel wat die iedereen. Hey, morgen. Ja, om maar een Sinterklaaslied aan te halen. Vol verwachting klopt ons uit. Het betreft dan de eerste groep 3-jarigen. En dan gaan we eens kijken hoe het gesteld is met de kwaliteit van deze eerste groep. Altijd weer een spannend moment in het leven van Focus, dan wel eigenaren. Dus standaardopname bij 3 jaar. En we gingen eigenlijk weer op 0. Want de resultaten uit het verleden geven geen garantie wat dat betreft. Maar dat weet u allemaal natuurlijk zelf ook wel. Wel,
presentatie hier in Ring 3. Uw attentie voor catalogus nummer 80. Ik wil je zeggen. En in beide Veuleringen wordt voor gekeurd door de aanwezige juryleden. Hebben we de juryleden Mary Burgerman voorgesteld, die staat als voorzitter van Corrie Terpstra. In het gezelschap van ons erelid Peter Stammenjury de heer Frans Smits. En het gezelschap wordt gecompleteerd door de expert mevrouw Visser. En bent u wat dat betreft volledig op de hoogte. En een heerlijk zonnetje, prachtig koningsweer hier in Schaarstad op de schitterende locatie in Haarlem. Zeker.
Hoi. Ja. Hoi. Oh, ik heb zo lang door mijn... Oh. De zaad in het zo geweldig hoor. Nee. Zo gewoon maar. Dan maar onder een kraan. Ja. Zonder nog hard werken. Kijk, ik trek wel eens. Hey. Oh, ja. Ja. Staan. Paard nummer 81 in de baan. Dat is de rubriek 6a, 3-jarige vooropname. Paard staat goed in het rastype. Goed gevormde hals, mocht iets meer langer. Hoofd is sprekend. Naar bouw is hij opwaarts gebouwd. Ook hoogbenig. De bovenlijn is sterk. Het kruis is ietsjes hellend. We hebben vandaag eigenlijk wel een bemerking op rechter achtersprong. Die is overvuld. De stap. En nu op het einde na het draven, ja, dan krijgt hij ook moeite met de regelmaat. In het begin was hij voldoende ruimte, maar miste wat de kracht. De draf heeft wel ruimte, maar moet ook net iets meer balans tonen. Maar de kwaliteit van het beenwerk weerhoudt hem vandaag voor opname. Heb ik bij de Menneveulensstap dus weer een tweetal eerste premies voor u. Dat er een 40-jarige bel van de sprong uit een Tjenne moeder. Verder met de lijnen van de Marsen en eigenlijk de dochter Maartje Kleine. En eveneens oranje voor Wietske van de Ridderdiek. Het rood nummer 44, de andere Spulbruin, 5 minuten.
Op de fietsroute Millennia van Tjerkgaas trokken er familie Duiven reddingsval 1 hartelijk. Dat zijn 2 oranje rozetten bij de Merrievens. Die nemen net op. Hey Harry. Ja, doe dat. Ja. We kunnen niet praten. Maar ik weet net gewoon. Je hebt niks op.
Kobus. Ja. Hey Wil, met die jongen van mij praten. Wordt die jongen van mij? Ja. Nee, je ligt op de handelsgras. Nou, ik zou net, hij zou weer vanaf. Ja, ik zou helpen dat even. Oh, ja, ik zou nou en ik het voor. Dan heb je oors te spreken. Ja, de oorste. Die voor mij, die helemaal oud, hè? Nou, die vallen, de bewaaien, net de broek. Ja, ik heb die mooi, maar die doen die hekken. Mooi wel, Kobus. Ja, ik hoor van jou. Ja, dat komt weer de laatste. Ja, hij pakt het net, ik zou het kennen wel. Wel dat het nog steeds is. Hij gaat even naar jouw hoek en dan zit er nog bij de hekken natuurlijk. Ja, dat wel. Dat die horen van precies. Hey, zeg maar. Ja, wat maak ik nog wel? Dan schrijf ik deze toch. Nee. Dan hoor ik een microfoon. Nee. Dat was het gewoon dat ik dan ja. Wat een baby.
Paard nummer 84 in de baan. Paard dat goed in het rastype staat. Voldoende lengte in de hals, mocht iets meer verticaal gesteld zijn. Ook hoofd is sprekend. In de bouw is hij mooi evenredig gebouwd, ook een goede bovenlijn erin. Beenwerk is de achterbenen correct, in de voorbenen, de voorknietjes zijn toch iets opgezet. Het linker voorbeen is ook iets Frans gesteld. De stap, ja, daar blijft hij wel kort en gehaast. En een draf maakt hij wel voldoende goede ruime passen. Ook voldoende kracht, maar blijft hij wel op de voorhand, mocht ook iets meer in balans lopen. Vandaag wordt het paard opgenomen in het stamboek. Vriendelijk verzoek aan de deelnemers van de rubriek 6 weken deze middag alvast aan te bieden in de voorstelling. Waarin de eerste rubriek de laatste de 87 en de uitslag met 88. Tot en met de 94 aangevoerd met 2 kleine weg. Die enige is daarvan de voorstelling met de betreffende controle is uitgevoerd.
Nummer 87 in de baan. Paard dat iets rijker mocht zijn in het rastype. Heeft wel lengte in de hals. In de bouw is hij evenredig gebouwd. Kon iets sterker in de lendenpartij. Beenwerk mocht ook in het linkervoorbeen iets correcter. We hadden graag iets meer hardheid gezien in beenwerk. De stap heeft hij voldoende tact, maar mist daar de kracht. En in de draf heeft hij voldoende ruimte, maar mist de balans. En het is soms ook wel wat moeite met de goede regelmaat. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Twee dames en één heer verantwoordelijk voor zijn van zaken in arena 3. We gaan beginnen met de 85. En het woord, verlossende woord, wordt gesproken door inspecteur Jan Hennis. Ja, dankjewel. De eerste groep 3-jarigen. We hebben hier 7 paarden gekeurd. Deze 4 zijn terug voor promering. We beginnen met nummer 85. Paard dat reale voorhand heeft. We hadden toch graag iets meer luxe uitstraling gezien. In de bouw is hij voldoende lang gelijnd. We konden wat sterker zijn in de aansluitingen. Beenwerk is voldoende recht, maar hadden we graag iets meer hardheid gezien. De stap heeft ook een goede ruimte. Heeft soms wel wat moeite met de takt, met name linksachter.
De draf is wel goed, goede balans, goed achterbeen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Qua exterieur moet deze toch iets hoger scoren voor een hogere waardering. Dan hebben we nummer 83. Dat is een lange lijn de merrie, ook met een sterke bovenlijn in. Ook goed rastype, lange hals erop. Mocht erbij ook in het hoofd iets sprekender zijn. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap individueel was hij een beetje kwetsbaar, was hij nog wat zoekend. In de groep is dat een stukje verbeterd. Heeft hij toch wel de goede ritme gevonden. Het paard draaft ook makkelijk. Veel kracht vanuit het achterbeen. Mocht erbij nog het lichaam iets meer loslaten. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster met een tweede premie. En we paard nummer 82. Paard dat goed in het rastype staat, mooi gevormde hals, lichte hoofd-halsverbinding. Het hoofd mocht wat sprekender zijn. Hij is in de bouw correct gelijnd, goede romprichtingen, mooi evenredig gebouwd. Beenwerk heeft ook een goede kwaliteit. De stap, nu met name ook in de groep, werd hij toch een beetje terughoudender. Hadden we graag wat meer ruimte en meer souplesse in gezien. Paard draaft wel makkelijk met een goed achterbeengebruik. Ook veel voorbeengebruik. Dit paard wordt ook opgenomen in het stamboek ster met een tweede premie. Welke? Deze? Paard nummer 80. Dat is een heel rassige merrie. Mooie voorhand erop, sprekend hoofd. Ook evenredig gebouwd. Hadden we graag iets meer lengte in het voorbeen gezien. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap is ruim, ook goede souplesse erin. Heel makkelijk, vlijtig stappend. Ook in de draf goed achterbeengebruik. Mocht erbij nog iets meer reizen naar voorhand. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster met een tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd. Even melden dat die andere eruit gaat en die niet fit was. Als jullie zien, de paard nummer 82 heeft de baan verlaten. Maar dit paard was niet helemaal fit. En daarom is hij vroegtijdig de baan verlaten. Dus de ring heeft verlaten. Dan komt dus nog een misschien bekend junior en helemaal dan 83. Nog een paar nummer van 14, 10 van de Epke van de Koning. En ik heb het woord aan de Koning. Maar dan van de markt en ook de stand van de Nauwe van Voeten deze korte van de Hans. Maar ik wil hem niet met de piste. Dus ik wil de keer voor mij te leren, die deur, maar even de brands van die grootste vraag. Graag met de tweede groep.
Je hebt wel gelijk, ze zijn heel lekker. Ja, tuurlijk wel. Ik ga er niet herhalen wat je net zei, maar lekker. Dat komt toch wel in de buurt. Nou, Gelukkig. Oh, je weer naar Mexico. Iba. Ja, je mag naar Amerika. Toch? Nou, dat huilen we. Dan kom je met mij en dan gaan we wild met Frans. Dat is goed. Ik heb hem even in je tuin staan. Voor een kwartier is het klaar. Ja, zo weet het. Heb ik nog even de eerste premie bij de mannenvrouwenscholen aan de lijn nummer 51. Yara LB van het Arsthuismedeling uit Esther LB. Boerderij Jisse 433. Vooreigenaar familie Ludema in Belmarsen. Arnbouw begint met het. Nou, ik zal even zeggen, Pieter Landing tussen misschien nog wat meer oranje procenten voorbij kunnen zien dan bij de Pieterbaan. Kerk.
Zouden jullie hem straks wat meer die kant op willen zetten? Anders staan wij weer voor die camera. Daar staat je nummer op. Ja, nee, ja, nee. Ja, mag stappen. Dan heb ik nog een aantal eerste premiegeurens bij de Hengstenboring. Naast de race vermemoreren kan er ook nummer 6, de Boer Zaal. En ook eerste premies toegekend aan cadeau nummer 14, de Bonterka van de Hengstbaander 512. Met een Reindert 406 moeder genoemd Rijnspita, de referendum van mij van oud bestuurslid en tweede voorzitter Hendrik Kamper in Oostenrijk. Eveneens oranje voor categorie nummer 15, Jesper R.S. van Top en Terwijl. Alwin 469 uit Jesper R.S. van Top en Terwijl. Stamboek, referendum en prestatiemening, van de Brouwers van de eigenaar. Het schraap in Avinia in Kopenhagen. Dan 16, Wopke van Borgen, van de Matties 504. Het Black Betty van Borgen, de Scherper van Tjelle 454 van D. Gietema in Borgen. En tenslotte 253, Wijnand P. En dan heeft Menne 496, met de sterrenmerrie Heidi P. Moeders van Voller 478, ook eigenaar
ongeveer bij de hengsten. Rubriek 6b, paard nummer 88 in de baan. Paard dat voldoende rastype heeft, lange hals, goed gevormd, hoofd is ook voldoende sprekend. In de bouw goed schouderen, we hadden hem toch graag iets sterker gezien in de middenhand. Kruis mocht ook wat meer lengte hebben. Beenwerk hadden we graag wat meer kwaliteit zien. Paard stapt wel goed, goede ruimte, voldoende tact. Mocht daarbij iets meer activiteit tonen. In de draf ja, loopt hij toch een beetje uit zijn balans. Heeft veel actie in de achterbenen, maar moet daar meer balans in tonen en gelijkheid. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
voor de vandaag. En Gibson met 54. En in dat beste die check krijgt Vragen de 52 met 54. Dat voldoende rastype stond, mocht qua halsvorm iets diep uit de borst komt hij. Mocht wat meer kap hebben, het hoofd voldoende spreking. Hij is wel evenredig gebouwd, een beetje neerwaarts. Beenwerk hadden we ook graag iets meer hardheid gezien, is wel correct in de voorbenen. De stap is een beetje afgepast, kort, daar mist hij een beetje de ruime passen. Hij heeft ook wel moeite voor de goede takt houden. De draf is wel ruimte, maar blijft hij toch open voorhand. Moet hij meer in balans lopen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
heb ik bij de medewerkers nog even premie voor de toegekend naar carrière nummer 63, Wietske Johanna Rut Laker. De vierde vervulling met een wisselmoeder voor de tweede strekser in Makken. Prima scoring bij de hemstreepers, Nederlands iets minder misschien, maar toch in de breedte veel geworden, heel veel in de derde premies, vanwege de tweede, en dan de eerste, en dan niet veel voor cijfers in het andere in positieve zin. En bij de driejarigen dus de tweede groeping is er van de volgende groep alvast een verzoek om ook die kan in gereedheid te brengen, zodat we straks afsluiten in de zaal van ring 3 door kunnen met het oordelen. En het ook zaterdag vanaf de morgen aan de grote vertalen opnieuw hier omgaan voor enkels, twenters, veulens. 3 jaren, dus straks hier ook nog een rubriek van de inkomens kunt aangegeven worden. Natuurlijk een presentatie voor de goedkeuring is en de afdeling van veulens in dit geval. De rubriek voor de wedstrijd rijbaar. Uw publiek
stappen. Zeer kort samengevat het programma voor zaterdag. Voorlopige volgorde de tweede groep. 89, 3 en 9. 204. 91. Het is de tweede. Ik herhaal 89, 93, 204, 91, 92. Ook de bakker en de soetebollen en de gevulde We gaan nog even lang starten, want heeft jullie nog even gelegenheid om even te kijken naar het totaalbeeld. En zelfs ook nog individuele verschillen die de verschuiving in de plaatsen van dus kunnen veroorzaken. Start wordt natuurlijk wordt ook meegenomen in deze rondstaatronde, in deze voorlopige plaatsingsvolgorde. De jury is het opstel als eerste heeft de jury 92 en het verlossing voor ons de Thomassen is de groep Jan Hukkens. Ja, dankjewel. Tweede groep 3-jarige paarden. We beginnen met nummer 92. Paard dat vloeiende rastype heeft, hadden we graag iets rijker naar voorhand gezien, iets meer verticale hals, wel een mooi sprekend hoofdje. In de bouw is hij evenredig gebouwd, maar hadden we graag iets meer langgelijndheid gezien. Voldoende romprichtingen, bovenlijn mocht ook iets meer bespierd zijn. De stap is
ruim en ook vlot. Daar waardeert hij zich wel op. Beenwerk, had ik maar vergeten, is wat gehoekt. Is ook vrij week in de voorkoten. Kon nog iets harder in de achterbenen. De draf blijft hij ook een beetje op de voorhand. Moet hij iets meer balans tonen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan hebben we nummer 91. Een heel rassige merrie. Mooie reale voorhand, ook veel behang erop. Voldoende lengte in het lichaam. Hadden we graag iets meer lengte in het voorbeen gezien. De bovenlijn is voldoende sterk. En het beenwerk is voldoende droog. Iets recht in het achterbeen, ook voldoende rechtgesteld. De stap heeft voldoende ruimte en tact. Draf maakt hij wel wat houding, maar missen we toch wel de ruime passen. Dus blijft hij iets hoger ritme, moet hij ook iets meer balans tonen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan nummer 204, dat is een bijschrijving. Paard dat voldoende rastype heeft, een lange hals, ook voldoende gevormd, mocht iets meer verticaal zijn. Hoofd is voldoende sprekend, een bouw is evenredig gebouwd. Ook de rug is voldoende sterk, hij is wel wat neerwaarts gebouwd. Beenwerk heeft goede kwaliteit, is wel iets grof, is ook voldoende rechtgesteld. De stap, dan moet je toch iets kordater doorstappen en iets meer gelijkheid in de passen tonen. En een draf waardeert hij zich wel op, maakt hij veel houding, heeft hij een goede krachtig achterbeen, kan hij ook makkelijk schakelen. Vandaag wordt hij opgenomen in het stamboek met een derde premie. De kwaliteit van de stap weerhoudt hem toch voor een hoge waardering. Dan hebben we paard nummer 93. Een rassige merrie, mooi hoofdje erop, goed gevormde hals, ook correct gebouwd, mooi evenredig, goede bovenlijn erin. Beenwerk. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, is iets grof, we mochten ook iets royalere hoeven hebben. De stap is ruim, een goede tact, mocht erbij iets meer kracht tonen. Ook in een draf maakt hij ruime passen. Heeft hij voldoende kracht, maar hadden we graag iets meer souplesse gezien. Dit paard wordt vandaag opgenomen. Stamboek ster met een tweede premie. Dan nummer 89. Ook een paard dat goed in het rastype staat. Lange hals, goed gevormd, sprekend hoofd. De bouw is hier lang gelijnd, ook een sterke bovenlijn in. Hij is ietsjes op de voorhand gebouwd. Beenwerk heeft een voldoende kwaliteit. Paard stapt heel makkelijk, veel ruimte in de stap. Met een goede tact erin, veel souplesse. Ook in een draf maakt hij veel ruimte. Heeft hij goed gebruik van het achterbeen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Een ster met een eerste premie. Mooie resultaten in deze tweede groep. We gaan veel verwachten, maar de derde zullen straks kijken. In elk geval hier. In de tweede premie stelt de eerste premie uit de opstellen van de familie de Vries. Deze hier uit de model sportpremie. Nee. En de tweede
wiskunde melden we alleen inkomen. Cola zonder prik. Ja, ze droeg of niet? Beste opmerking, ja. Ja. Dan komen ze weer aan. Ik ga een bericht krijgen in 24 minuten. Op 24 minuten? Net weg. Hij is nog zelf op een Ja, ik heb altijd een ja. En soms dan de maakmachine met de ben je maar meer man als dat machine de cateringdame fixt. Want Shelly, met toen ik wat heb, ik ken ook net live. Dus dan moet je gewoon denken, wat ga ik dan kijken? Hij zal wel wat van drinken, hè? Ja, ik ging iets van fris halen, zo? Best geweest, wat dan? Ja, maar het was te wekken. Oh, best wel. Ja, dankjewel, ja. Shelly kende net live. Oh ja, die dingen binnen het secretariaat nog niet van Suzanne, hoor. Die heb ik net online staan. Ja, dat heb ik straks net niet. Nee, nou hoeft nou net. Als je weet wat het secretariaat is, dan is het straks online. Je bent mij wel heel erg vandaag. Ik word er volledig van. Deze scheelt vergeten. Ja, mooi. Bedankt, hè. Cola zonder prik, hè. Hoe verwend ik ben. Nou. Oh, moet je even gepakt hebben. Ja, ik vind jou zielig. Denk je niet te hoog? Dat is een arme vrouwtje. Dat vind je nou zo zielig.
Ik denk dat ze alles vertraagd hebben. Ik zou wel nog moet ik alles weer van jou vertellen? Jij er niet wel van. Ik ben wel van de woorden met u. Ja, van de top. Leuk, maar dan is niet echt leuk. Jij blijft zonder jas, want jij hebt moet ik nog een jas mee. Nee, die hoef je niet mee zijn, Jan. Wat denk je, oh, het is zo heet. Laat die jas maar in de auto. Wacht, hè, naar het verhaal van hoe oud ik ben. Heb ik het ook? Ja, dat is ook wel een flex. Ik was er niet bij. Iemand op je schouder liggen stappen. Dat was die lange mond. Ja, die lange mond was heel lang. Ik zit er kort onderaan. Nou, dan heb ik het over lang. Van was groot. Ja. Oh, nee, nee. Hij staat is door de mens, dat denk ik ook. Dat lijkt dan toch wel.
nummer 96 in de baan. Paard dat 5-0 de rastype heeft, een lange hals, ook voldoende springend hoofd. Hij is wel, mocht wel meer neklengte hebben, hij is ook iets zwaar in de hoofd-halsverbinding. Het paard is lang gelijnd, is ook sterke bovenlijn, ietsjes neerwaarts. Beenwerk, voldoende hardheid. De bouw van de spronggewrichten zijn toch incorrect. De stap heeft hij voldoende ruimte, dan mist hij de kracht en de draf. Blijft hij ook op de voorhand, dan mist hij de balans. Maar gezien de kwaliteit beenwerk wordt er vandaag niet opgenomen. Tot en met Noor's Jalp staan. Jezus, zo lang? Ja. Hoeveel nog vandaag? Heb ik nog een tweetal eerste preliminairevelletjes doen, waardoor de nummers 61 en 62. 61 betreft Dikke Pieter
van Martensien, waar dus een doorzoekleef W6. De bestemmingmoeder, Hotske van de Oorlog, de staat Kortleven, Voorrijdenaar en de IP Druk in het Matsen. Een 62 Willemien, daar is Lennart 524, de bestemming Gondelien, moedersvader Komen 469, Voorrijdenaar WD van de Velden en Kouwen. Luxe probleem in baan 1. Oranje lintjes en al. Dat horen we graag. Of jullie waren te bescheiden met het bedenken. Die batterij van die andere dingen is van alleen. Hij ging keurig opladen, maar of hij trekt zelf leeg, of misschien met hem nachts was uitgeven. Zullen we die paraplu maar eens ophalen? Shelly zegt maar niet. Opletten, Martine. Heb ik nog een aantal extra voorbeelden te beginnen. Negatief wissel voor Sanderkerk, waar we Lennart 524 uit Rutsen van de Rijkerk terug naar aanleiding moedersvader Johannes 04 Voorrijdenaar. Die elke televisie snappen, dan voor de 20 Milan en Berlize, waar de Stine 503 met een Marcus Hoender van Verlize Tessa, Fokker de Kleine Leven en deze. Ineens Oranje voor 30 liederen naar elk, waar Lennart 524 winstgehaaldste evenement en prestatie in zo'n weer. Fokker Lennart en Publiek Maxen. En voorlopig dan dus voor de laatste discipline 34 voor Balt van de Energie. Waar de Johannesdag 4 en 4 uit de lengte van de Energie rond aan aanleiding van Elwin. Die is voorbereiding van die zuidering hartelijk. Daarmee onze derde Hengsburg totaal van 11 disciplines van dus weg. Prima resultaat. Paard nummer 98 in de baan. Paard dat ruim bedoelde rastype heeft. Een verticale hals of voldoende lengte erin. Het hoofd is voldoende sprekend, mocht iets meer neklengte hebben. In de bouw is hij lang gelijnd, ook een sterke bovenlijn. Het kruis is een fractie hellend. Hij is ook iets neerwaarts, heeft wel veel lengte in de benen. De kwaliteit is voldoende hardheid. Hij kon wel karakter in het rechtervoorbeen. De stap voldoende ruim, maar mist hij toch de kracht. En de draf heeft hij ook voldoende ruimte, maar moet meer kracht tonen en meer souplesse hebben. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
steeds. Ja, maar die heeft gezeten en gegeven goed handspelen. Top. Ja, wat doe jij erbij? Ja, hè? De laatste paar minuten van de 6C. En dan gaan we straks over de opstappen en de zorgen dat de spreken van de micro. En dat was hier meegedaan. De bedoeling 7. De bedoeling van de stapmanager. Ja, gaan we stappen.
4 jaar in oude stand voor af. En daarna sterven is. En nog rennen. En nog rennen. Hij heeft nog ruim bij zeker, ja. Ook nog? Ja, voor de tweede keer. Ja, ik ben wel even naar. Ja, Veulenboek rijden. Ik ken het hele verhaal niet, maar ik weet precies over wie dit gaat. Dat zijn de beste man. Gaan we naar heel wezen? Ben je nou nog eens? Ja. Ja, maar dat is net niet. Net een biertje bollen. Maar ik ken het net als een secretariaat voor ons te krijgen. Wat maakt ze straks even van? Derde groep 3-jarige merries. 4 paarden terug voor programmering. We beginnen met paard nummer 101. Paard dat veel rastype heeft. Een royale hals. Veel front erop heeft. Mooi sprekend hoofd. Ook mooie voorpluk. En de bouw voldoende lang gelijnd. Goed schouder erin. Rug is ook voldoende sterk. Een kruis met goede lengte erin. Deze fractie neerwaarts. Beenwerk is voldoende hard. Hij is wel gehoekt in de achterbeen. Kon een voorbeenstand ook wel wat karakter. De stap, ja, daar heeft hij wel voldoende kracht, maar heeft hij soms wel wat moeite voor de goede tak te houden. In een draf heeft hij goede ruimte, een goed achterbeengebruik en voldoende zweefmoment. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. Voor een hoge waardering moet de kwaliteit, beenwerk en stap toch iets hoger zijn. Dan hebben we nummer 97. Ook een rassige merrie, een luxe uitstraling, mooi hoofdje erop. Hals heeft voldoende lengte, ietsjes horizontaal. En de bouw is hier evenredig gebouwd. De rug kon een fractie sterker zijn. Voorbeen voldoende lengte. Beenwerk hadden we graag iets meer hardheid in gezien. Voorbeenstand kon ook iets correcter. De stap, dan blijft hij een beetje kort. En missen we een beetje de souplesse. En een draf maakt hij wel voldoende ruimte. En heeft hij voldoende balans. Dit paard wordt ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan hebben we paard nummer 99. Ook een merrie met goede rasuitstraling, lange hals, goed gevormde hals, sprekend hoofd. De bouw is hij ook lang gelijnd en hoogbenig. Hij is een fractie neerwaarts. Beenwerk is ietsjes gehoekt, verder voldoende hard. De stap is hij voldoende ruim, voldoende krachtig, heeft soms wel wat last van de spanning. Maar als hij zich ontspant, dan krijgt hij iets beter ritme. In een draf heeft hij veel kracht, ook een voldoende ruimte. Hij kon daarbij iets meer reizen nog. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterk verklaard met een tweede premie. Dan hebben we paard nummer 270. Ook een jeugdige merrie. Ook goed een trastype, sprekend hoofdje erop, goede lange hals, voldoende verticaal. En de bouw evenredig gebouwd. Ook goede bovenlijnen, beenwerk is goede hardheid, voldoende correct gesteld. Fractie gehoekt in de achterbeen. Het paard heeft een vlijtige stap, goede ruimte en goede tak erin. Ook in een draf, goede ruimte en een voldoende kracht. Mocht erbij nog iets meer gaan reizen in de voorhand. Dit paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd.
beslissen een van ander zaterdag verstand. voor het instituut op dit moment hebben we overleg en cijferlijstjes
Merries. Paard dat goed een trastype staat, royale voorhand heeft. Een verticale hals, ietsjes onderhals, ook een sprekend hoofd. En de bouw is evenredig gebouwd. Ook een goede romprichting. Beenwerk heeft voldoende hardheid. Hij hadden we graag toch wel karakter gezien in de voorbenen. De stap is, heeft voldoende ruimte, maar heeft wel moeite voor de goede regelmaat te houden. En eraf ook voldoende ruimte, maar is een iets hoog ritme en moet meer balans tonen. Dit paard blijft de stamboekmerrie. Nou, dan gaan we. Staat ook het optie. Dit is de laatste groep, dan kom je nog groen. Nee, dan komt nog meer. Ja. Nou, wel bedreigend te worden. Nee.
Bij die ring. Hier, hè? G, de Vries, de Vaart, die is er. Dat ken ik net zo. Nee. Dat is dus net hetzelfde. Nee, dat is net. Dat is net nieuw zien. Nee, dat is wel. Oké. Smiegt. Stamboekmerries. 4 paarden terug voor premiering. We beginnen met nummer 106. Een paard dat goed in het rastype staat. Mooi de wereld in kijkt. Ook goed gevormde hals heeft. Een bouw lang gelijnd is. Rug is voldoende sterk. Ook hoogbenig. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Is wat wel stijl gecoat. De stap blijft hij toch een beetje kort en afgepast. En draf heeft hij voldoende ruimte, maar had hij wat meer souplesse moeten tonen. Dit paard wordt vandaag opgenomen, stamboek met derde premie. En gezien zijn goede bouw en rastype wordt hij voorlopig kroon. Voorlopig ster, sorry. Nee, hij is voorlopig kroon. Ja, hij is voorlopig kroon. Ja. De kroon kan alleen op een centrale keuring, dus dat kunnen we vandaag niet uitdelen. Dezelfde locatie. Dat was een... dat is waar. Bespreking van een Belgische. Ja. Voorlopig ster. Paard nummer 103. Ook een langgelijnde merrie, hoogbenig. Een fractie neerwaarts gebouwd. Ook goed rastype, mooi sprekend hoofdje erop, lange hals. Kon iets in de hoofd-halsverbinding iets lichter zijn. Beenwerk is goede hardheid, hij is wel wat gehoekt in het achterbeen, stapelbenig. De stap is ruim en ook heeft hij een goede souplesse. De draf heeft hij een goede houding, gaat hij opwaarts, heeft hij voldoende kracht. Ook mocht erbij iets meer souplesse tonen, maar heeft toch wel voldoende balans. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek, een ster met een tweede premie. Dan hebben we paard nummer 102. Dat is een correct gebouwde merrie, mooi evenredig gebouwd, sterk in de verbindingen, ook goed in het rastype, met de front erop, mocht erbij iets rijker in het behang zijn. Beenwerk heeft goede kwaliteit, goede hardheid, fractie gehoekt in het achterbeen, ietsjes Frans in het voorbeen. De stap is ruimte, heeft een goede ruimte, heeft ook goede souplesse en een draf. Heeft hij ook voldoende ruimte en voldoende kracht, mocht hij daar iets bij in het balans tonen, maar vandaag ook op ster verklaard met een tweede premie. Dan op kop nummer 108. En ook een correct gebouwde merrie, goede romprichting, goede bovenlijnen, ook voldoende in het rastype. Het hoofd mocht iets sprekender zijn, de hals is goed gevormd. Beenwerk is voldoende hardheid, ook wel rechtgesteld. De stap is die ook ruimte, heeft die goede souplesse, mocht daarbij nog iets meer doortreden. En een draf, ook goede ruimte, veel buiging in de gewrichten, een fractie hoog ritme, maar wel voldoende balans. Dit paard wordt ook ster verklaard met een tweede premie vandaag. Eigenaar gefeliciteerd. En dan moeten we voorzitter. Dan moeten we met de laatste.
bedankt voor het terug. Ja, tot 3 in de boek. Ja, bedankt voor het terug. Ja, dan gaan we
Rubriek 9. De 7 jaar en oudere sterrenmerries voor primering. We hebben hier 2 paarden in de baan. We beginnen met nummer 109. Een langgelijnde merrie. Ook een goed schouder erin. Goede lengte in het kruis. De rug kon een fractie sterker zijn. Ook een rastype in de royale voorhand. Voldoende sprekend hoofd. Beenwerk heeft ook voldoende hardheid en is ook voldoende correct gesteld. De stap hadden we toch graag iets meer ruimte erin gezien en iets meer souplesse. Maar voldoende tact. De draf heeft hij veel actie in het achterbeen. Mocht er op het voorbeen net iets meer uitleggen en nog iets meer balans tonen. Vandaag geen uitnodiging voor een centrale keuring. Dan hebben we nummer 110. Ook een paard dat voldoende rastype toont. Sprekend hoofdje heeft. Mocht iets meer lengte in de hals hebben. En ook iets onderhals. In de bouw is hij evenredig gebouwd. Voldoende sterke bovenlijn. Mocht een totaliteit iets meer rek hebben in het lichaam. Beenwerk voldoende hardheid. Hadden we graag iets meer lengte in de koten gezien. De voorbeenstand zijn wel voldoende correct. De stap is wel vlijtig, vlot en een goede takt erin. In een draf heeft hij ook wel ruimte, maar hadden we toch graag iets meer ruggebruik gezien, doordat hij meer draging toonde. Dus vandaag ook geen uitnodiging voor een centrale keuring. Ja, zeker. Ik hoor ze snel komen. Moest je wel aan? Nee.
centimeter. Ja. Wat was dat zo'n dikke boy, zei die jongen niet? Die heb ik nog nooit Wat gedaan. zei je, Ron? Wat een bende? Jongen zegt, het was een ieder om een water in de lucht vallen, zeggen. Niet normaal. Nog nooit zo gezien. Nee, Het hele veld stond brand. ja, ik hoorde Ja. dat. Nou, dat normaal verwacht je Zo dat jammer. niet hier. Ja. Maar het was echt Die jongens zo zijn hartstikke mooie dag, zijn die jongens. Zo niet komt erin, maar het was gelukkig nog aan het eind van de dag, hè? Ja, maar geen We hadden de kampioenschappen. We kampioenschap hadden nog 3 nog kampioenschappen. Hoe gaat hij dat? Hoe ga je dat nou doen, hè? De finale van die nieuwelingcompetitie komt op Centraal Keuring hier. Oh ja, mooi. En die andere gaat naar het concours in Tolbroek. In deze sport. Oh, kijk. Ja. Maar wat dat maar echt is, dat weet ik eigenlijk niet precies. Maar jullie hebben geregeld. Ja, dat was eigenlijk heel snel. Nee, ik heb het allemaal gezegd. Ja, we doen het meteen wel. Hij zal wel aan de maat zijn. Ja, dat mag ik nog even extra vormen. Aan het einde van de rit dan, hè? Ja, maar dan met dat examen dan tussen niet. Ja. Extra goed adres. Mooi. Nu 112 weer waarschijnlijk dus maar Andries. Over je rug heen. Strak, hè? Stuur om. doe net een soepel maken, hè? Ja, een beetje strak. Een of andere gek rond die denkt, wat moet ik ermee? Strak op je rug, denk ik. Dat is al 7,5. Mooi, hè? Moet je maar eens zien. Een stukje stappen, doorstappen? Ja. Als we dat willen doen, dan stap 7. Als je wat meer takt en dan dan is het toch wat te belangrijk. Nummer 112. Een paard dat veel rasuitstraling heeft. Goed gevormde hals, ook een sprekend hoofd, veel behang erop. En een bouw, modern gebouw, dus goede romprichting, hoogbenig. Hij is wel iets strak uit de ruglijn. Kruis heeft een goede lengte, iets hellend. Beenwerk, goede hardheid, is ook rechtgesteld. Een fractie sabelbenig. Hij stapt met
Voldoende ruimte en tact. Mocht erbij nog iets meer souplesse tonen. En een draf heeft ook voldoende ruimte. Mocht erbij iets meer een balans en iets meer souplesse tonen. Maar al bij al wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd. Niet